zegt dat je tweetandig is. Ja, nou, dat dan gaan we niet knippen. Dan knip je wel. Goeiedag dames en heren. Voetbalprof TV met de derde divisie zaterdag, Barry. De derde divisie zaterdag. Derde divisie zaterdag. Daar hadden wij, een, wat wij eigenlijk nooit doen, maar wij zijn samen naar één wedstrijd geweest. Ja. En dat was ook een hele belevenis. Ja, Noordwijk Creek Boys. 3500, 4000 man. Supporters. Fantastische sfeer. Goed ontvangen weer. Hè? Ja, denk het wel. Broodje, ja. Koffie. Nee. Perfect geregeld. Netjes. Nee, maar gewoon de hele entourage. Als je dan ziet hoe dat leeft in die Bollenstreek en dit soort ploegen, dan ja, schitterend. Het had ook alles, hè? Vuurwerk. Ja, maar het had ook, wat er ook schijnbaar bij hoort, het had ook gewoon minder goed voetbal dan dat je van die teams gewend bent. Ja. Het was spannend, het was... ik moet zeggen, de eerste helft was Creek Boys natuurlijk echt de veel mindere ploeg. Ja, Noordwijk was, het was niet allemaal sprankelend voetbal. Maar ze waren wel beter, ze zaten korter op de bal, korter op de man. Lange ballen naar Wendt, die een beetje in een Luc de Jong rol, ja, zeg maar. Van Staveren en Westdijk die aansloten. Hè. En op zich, Noordwijk was gewoon de betere ploeg in de eerste helft. Ja, die 1-0 die was niet, dat was geen vreemde zaak. Dat nee, die was verdiend. En, eigenlijk kwam de 1-1 van Kaas een paar minuten voor rust, kwam echt uit de lucht vallen. Die zag nou bijna niemand aankomen, maar ja, dat is het klasje van Spits Kaas. Toen stond ook eigenlijk de verdediging van Noordwijk even niet goed, hè? Terwijl dat juist... Normaal, de verdediging stond, ja, weet je, Kaas, die heeft maar een half kansje nodig. Het was natuurlijk ook niet echt een 100% kans waar hij hem uitmaakt. Ik moet zeggen, ik vond... onder meer Le Congé, vond ik heel goed, centraal achterin. Hoe heet die andere jongen? Nou, het sowieso natuurlijk als je kijkt naar, ze misten natuurlijk een paar spelers achterin. Ja. Dus wat daar nu uiteindelijk liep, was nou niet wat je zegt, de gemiddelde Noordwijk verdediging. Nee, maar als je het zo bekijkt, geef je ze wel weg. Tweede helft was Creek Boys, een minuut of 25 waren ze de betere ploeg. Er waren ook aardig wat mogelijkheden. Baten, die had... Nou, die had eigenlijk wel een, dat was wel een 100% kans. Ja. Die had hij tegen de touw moeten schieten. Ja. Ja, dat werd een rolletje, hij raakte hem niet verkeerd, ben ik niet gewend van hem. Verder was Baten wel weer de rust zelf, hè, op het middenveld. Ja. Reinhardt aan de andere kant. Het was op zich, ja, het was geen sprankelende wedstrijd, maar ja, passie zat er in ieder geval wel in. Ja. Goed publiek. Nou, ja. Dat had het ook allemaal, hè? Dat ik denk uiteindelijk had Noordwijk iets meer verdiend, maar ik denk dat iedereen er wel mee kan leven dat het er 1-1 werd. Ja, dat schat ik zo in en dat had ik eigenlijk zelf ook naar de hand wel. Ja. Uiteindelijk, ja. De Creek Boys had in het laatste kwart van de wedstrijd het nog naar zich toe kunnen trekken. Hoewel natuurlijk, en dat was het grappige, Noordwijk echt toen het nog... 200% kansen. Ja, in het laatste stukje Denzel James en daarvoor natuurlijk Wendt met die kopbal. Wendt met die kopbal, ja, dat was ook een open kans hoor. Ja, maar ja, die kopte hij dus recht in de handen van die keeper. Ja, en heel slappies. En ja, net niet lekker geraakt. Maar ja, DVS profiteert. Ja, die winnen met 2-0 bij Ajax. En die, dat is niet heel raar hè, dat je bij Ajax wint als DVS zijnde, maar... Nee. Ja, ze lopen wel weer 2 punten in op beide ploegen. En ja, dat is toch goed. En zeker na wat er de afgelopen weken gespeeld heeft. Nou ja, het grappige is dat en DVS en Hoek allebei dus de winst hebben gepakt. En daardoor allebei op 4 punten zijn gekomen. En Hoek, heel knap. De Nooier gaat door. Nou, De Nooier heeft aangegeven... Dat hij door wil. Dat hij door wil. Hij heeft niet gezegd, ik ben er al uit. Maar hij zegt, het is niet iets waar ik nerveus van word. Hij wil door, want hij is... Voor het eerste jaar nu natuurlijk bij Hoek aan de gang. Ja. Maar ja, als jij gepromoveerd bent en je staat op een gedeelde derde plaats, dan kan ik me niet voorstellen dat je als club gaat zeggen van we willen niet verder. En trouwens, ik moet er ook bij zeggen dat ook de voorzitter van de Club van de Staal ook al heeft aangegeven van joh, we hebben hem in feite natuurlijk niet voor 1 jaar aangesteld. Nee, nee. Nou ja, maar ja, als je dan kijkt... Misschien legt het aan budget of wat er komt, hè, dat kan allemaal. Ja, maar als De Nooier aangeeft dat hij wel door wil en... De technische commissie zegt ook van, nou ja, dit gaat prima zo. Ja. Ja,
De Nooijer zegt, ik heb er geen haast mee, maar ik denk dat het wel goed zal komen een van deze komende weken. Dan kan je er wel van uitgaan dat hij ergens bij gaat tekenen. Ja. Voor onderin, Eemdijk tegen SJC, dan moet ik er al eerst bij zeggen, ook bij Eemdijk heeft de trainer aangegeven verder te willen, dat is Hans van Arem. Okay. Ja, die kennen we natuurlijk nog van AGOVV en van VVOG. Ja, ja, ja. Maar die heeft aangegeven verder te willen. Ja, ik denk dat bij Eemdijk, die waren vorig seizoen natuurlijk al ongelooflijk blij dat ze mochten kampioen werden en mochten promoveren naar die derde divisie. Ja, daar is gewoon, het is de derde club van Spakenburg, daar is geen budget. Alle goeie die gaan naar de rode of de blauwe en alle afvallers komen bij Eemdijk. Ja. Ja. Moeilijk, maar ik vind het, op zich is dat natuurlijk een fantastisch clubje. Het is een beetje van hoe kijkt het bestuur tegen die vijf puntjes aan, hè? Ja, ik denk dat ze niet mee, een andere trainer zal dat ook niet veel beter doen. Valt niet heel erg te verwachten. Nee, ik denk het niet. Dat Eemdijk trouwens nu laatste is, heeft het aan twee dingen te danken. Ze verloren dus die hele belangrijke wedstrijd tegen SJC, 3-2. En aan de andere kant, verrassing dat de Dijk wint bij ASWH. Ja, en ik heb de keeperstrainer van de Dijk heb ik gesproken. En die zei gewoon dat het echt ook zwaar verdiend was. En ik moet zeggen tegen een respecteerde club, zaterdagclub ASWH, 4-1 uithalen. Misschien dat ik dat mijn woorden een beetje geprikkeld hebben. Hè? Dat ik zei van, het zijn de absolute degradanten. Wie weet hebben ze het gezien. En die Kai Hilverink. Dat is de keeper, die komt onder de 19 vandaan. Ja. Die doet het ook goed. Die staat er nou in. Dat gaat ook prima. Ja, goed, het is niet erg als jij ook eens iemand boos maakt, toch? Nee, ik maak wel meer mensen boos. Maar ik denk niet dat ze zich wat van mij aantrekken. Hoor. Nee, dat was gekkigheid. Nee, maar de Dijk knap, echt een hele knappe overwinning. Ja. En ook wat ik dan heb begrepen, dat het echt verdiend was. En dat is wat anders dan een beetje geluk met een beetje mazzel. Met één doelpuntje. Ja. Het is 4-1, hè? Dat is echt een goede prestatie. Ja. Achilles liet het wellicht tegen Lisse. Ze kwamen nog wel terug van een 2-0 achterstand. Ja. Maar verloren uiteindelijk 4-2. Lisse is daardoor echt een helemaal veilig in de middenmoot beland. Komen. Ook weer niet met Florisant spel, zeg maar. Nee, ze maken er uiteindelijk 4, maar dan moet je daarbij natuurlijk een oogenschouw nemen dat Achilles zo ongeveer de zwakste verdediging heeft. Hè? Ze hebben wel een nieuwe spits voor volgend jaar aangetrokken. Tom, hoe heet die van zijn achternaam ook weer? Jij weet het. Duindam. Duindam van SJC. Je hebt er nu al 10 in leggen bij SJC. Die scoort regelmatig hoor, want ik denk dat hij de helft van de productie van SJC op zijn naam staat. Knap. Goed. En binnengehaalde Lisse. Ja. Ja, die zijn daar op tijd bij geweest omdat ze ook wel zien dat er... Hij schoot. Vorig seizoen heb hij ook aardig. En tegen Lisse ook in de onderlinge wedstrijd. Dus ja, die zat al even op de radar in Lisse, denk ik. Ja, mooie stap voor de jongen ook. Ja. Maar ze hebben natuurlijk ook toegeslagen voordat er elders om hen heen. Maar dan kun je toe blijven slaan. Het is gewoon. Van een competitiegenoot op dit moment. Ja. En daar de spits weg kunnen halen die veelvuldig scoort. Ik denk dat het een goede zet is. Ja. Harkema'sche Boys heeft verlengd met Tieme Klompen. Ja. En dat werd ook gevierd met een zege op Stedoco. Ja, en die blijven dan keurig vijfde staan. Ja, maar goede overwinning. Ja. Stedoco kan je niet meer van verwachten. Hè. Die hetzelfde als Odin, puntjes pakken en ze stonden prima op die vijfde plaats staan ze nog. Alles zit een beetje bij elkaar in de buurt. Dovo is ook weer opgeschoven. Ja. Knap toch? Zo. Gaat prima. Nou, Dovo doet natuurlijk de laatste week echt goed, hè? Ja. Dat zeker. Is, we hebben natuurlijk wel het een en ander gezegd over die matige start van ze. Ze zijn het team dat uit de lijst de vijf wedstrijden het hoogste aantal punten hebben gehaald. Ja, heel knap. En dat zeg ik misschien voor de periode, dat ze nog wat tevoorschijn kunnen toveren. Ja. Komend weekend kijken we nog even gauw naar de Dijk thuis tegen Quick Boys. Heeft de Dijk nu weer een kans? Iemand van de Dijk zei tegen mij, Quick Boys is gewaarschuwd. Oké. Ja, ik weet het niet. Nou ja, we gaan zien wat ze ervan maken. Noordwijk gaat naar ONS Sneek. Ja, ik durf geen voorspellingen meer te doen. Nee. Oké. Als ik zeg dat de Dijk de absolute degradant is en die wint met 4-1 van ASWH, dan trek ik mijn handen er even vanaf om te voorspellen. Misschien verstandig. Ja. Een leuke wedstrijd, Eemdijk tegen Dovo, denk ik. Ja. En Odin Ajax hebben we nog. Lisse, ASWH, Hoek tegen Achilles. Odin moet natuurlijk wel winnen van Ajax.
om te blijven staan waar ze nu staan. Want anders dan schuift alles weer erin, hè? Ja. Ja, het zit natuurlijk heel dicht bij elkaar. Het zit goed dicht bij elkaar. Ja. En dan kan je zo in één keer van plek 5 of plek 6 naar beneden storten naar weer tegen de vierde laatste. Nou ja, het is mede door de overwinning van SJC zo dat er nu echt nog maar 3 zijn die waar een gat mee is naar boven toe. VVOG won ook? VVOG won met 2-1 van ONS. Ja, dat bedoel ik. En dus die pakken die punten ook. Dus ja. Die gaan ook weg uit die onderzoeken. En nou hou je alleen Achilles, de Dijk en Eemdijk nog over daar. Ja. Ja. En dan zit daar boven Ajax, maar dat gat is 5 punten. Al 5 punten, ja. Ja. Maar ja, goed. Die na-competitieplek die blijft in gevaar voor een gevaar voor SCC. Ja, want daar zit ook weer 5 punten tussen, ja. Tussen SCC en ASVA. Ja, ASVA verwacht ik, of zie ik niet als een degradatie? Nee, ik ook niet. Maar je ziet het, als je met 4-1 op je klote krijgt van de Dijk, dan moet je ook op gaan letten. Ja, ik vermoed ook dat er ook bij ASVA wel iets in de kleedkamer zal gezegd zijn afgelopen. Waarschijnlijk wel. Oké. Nou, dat was derde divisie zaterdag. Dank voor uw aandacht. Goedemiddag.